Het investeringskader Waddengebied organiseerde toen ze in de IJsherberg in Dokkum het symposium Investeren in het Waddengebied. Op dit symposium stonden de dynamische ontwikkelingen in het Waadgebied centraal. Zo'n 200 interesseren vanuit Noord-Holland, Friesland en Grains wien bijna kwam om het mijnwaard te hebben over het waard. Dit inspireert echt. Het is echt een kwestie van dat je hier bij elkaar bent om juist die scope naar de toekomst te elkaar te bezien. En ik denk dat we iedereen daarbij nodig binnen. En dat likweg tussen ecologie en economie, ja, dat is een hele wichtige. Maar tegelijkertijd moeten we elkaar ook gunnen dat we daar progressie in maken zien. Dat we daar de goede stappen daarin zetten. En ik denk daarom is de samenbijeenkomst ook heel wichtig. Want een soort mensen maakt je haar een zwaargen over de toekomst van het waard. Als wij er alle mensen goed op passen, dan had dat zeker een goede toekomst. Maar dat vreegt wel behoorlijk wat energie om ons even in te zetten in de volle breedte. Als het gaat om dus dikversterking, dan heb ik daar net volle probleem mee. Dat zal allemaal wel goed gebeuren. Maar de effecten daaromheen, die kunnen wel eens volle meer invloed houden. Het kader van verzilting, het kader van het omwijzigheid van zwietwetter en dat soort zaken. En natuurlijk ook de natuur in de Waadzee aan zich. Hoe zich dat ontwikkelt, ook in het kader van klimaatverandering en dat soort dingen, dat baart mij wel zorgen. Want we zorgen dat de natuur op een aantal punten toch weer omrent in het Waadzee. Tegelijkertijd is het extra van de dynamiek van het water dat verandert ook. Nou, hoe speel je daarop in en hoe kun je daar nou de beste stappen in zetten naar de toekomst?